Allemaal hier welkom in de bank. We zijn hier dus vanavond voor het uitreiken van de plumen en voor de Respect Award. De plumes die zijn deze keer gemaakt door Ik Begin. Het is gewoon een pluim van hout, een duim. Via jou wil ik het hele team van Match hartelijk danken. We zijn nog aan het begin van de avond. Maar alvast hartelijk dank zeggen voor deze avond, voor het organiseren. Maar niet alleen voor het organiseren van de pluim, maar ook voor al die andere hele belangrijke zaken rondom vrijwilligerswerk die jullie regelen. Dan gaat het over het matchen, het verbinden, maar ook het trainen, coachen, opleiden van vrijwilligers. Namens het gemeentebestuur hartelijk dank. Jullie geven jezelf geen pluim, maar ik heb namens het gemeentebestuur wel iets meegenomen wat jij maandag met je team kunt delen. Dat wil ik je heel graag aanbieden. Twee vrijwilligers van Match is mij gevraagd om die even een bloemetje te overhandigen, want die zijn 5 jaar vrijwilliger bij Match. Ook dat verdient aandacht. En dat zijn Sandra en Jos. Mag ik nogmaals een applaus voor Sandra en Jos. En ik mag zeggen, het is iemand die heel bijzonder is, want de freesmachine waarmee de pluims zijn gemaakt, zelf gebouwd met restmaterialen en met wat onderdelen uit China. En ik zou eigenlijk nog, en die wil ik ook een bos bloemen aanbieden, even naar voren willen vragen. En hij houdt er absoluut niet van. Dat is Alfred. The old hometown looks the same as I step down from the train. There to meet me is my mama. Heb je even voor mij? En maak wat tijd voor me vrij. Ieder uur van de dag denk ik steeds aan jouw lach. Alleen jij maakt me blij. Heb je even voor mij? Maak wat tijd voor me vrij. Zeg me wat ik moet doen, want ik wacht op die zoen. Kom vanavond bij mij. Zijn we er klaar voor? Dan ben ik benieuwd voor de eerste pluim. De eerste pluim is een voordracht vanuit de gemeente Venray. En de gemeente Venray draagt de pluim voor aan Suzanne Willemsen. Suzanne is de voorzitter van het G-debat in Venray. En het G-debat is een hele belangrijke bijeenkomst, speciaal voor mensen met een verstandelijke beperking. Het is een zeer waardevol platform waar inwoners vanuit deze doelgroep direct in gesprek kunnen gaan met het college van burgemeester en wethouders. Er kunnen vragen gesteld worden over zaken die goed gaan, maar ook over punten die verbeterd kunnen worden. Als voorzitter van het G-debat levert Suzanne daarmee een zeer belangrijke bijdrage aan een inclusief Venray, waarbij ook inwoners met een verstandelijke beperking gehoord worden en een stem hebben. En daarnaast is Suzanne de drijvende kracht achter Stop het pesten. Als ervaringsdeskundige probeert zij duidelijk te maken welke gevolgen pestgedrag kan hebben voor de slachtoffers van dat pesten. Een waardering als pluim is hier zeker op zijn plaats voor Suzanne. En de tweede pluim, dat is dan ook een voordracht vanuit de stichting Ik Begin. Zij dragen de pluim voor aan Matt Basten en Henk Rothoff. Matt en Henk,
Vanaf het allereerste uur zijn jullie begonnen en betrokken bij de stichting Ik Begin. 2 vrijwilligers die met hart en ziel een grote bijdrage hebben geleverd tot wat de stichting Ik Begin nu is. Dankzij hun inzet en betrokkenheid is er een prachtige inloop gerealiseerd. Hierin staat echter 1 tafel geheel centraal. Dat is het bordje met een gelezerd bordje stamtafel. Mede dankzij jullie inzet is het mogelijk om nog meer mensen dat stukje perspectief te bieden om ook te beginnen. Jullie zijn uit het juiste hout gesneden. Dat kan ook niet anders, want jullie zijn 2 houtbewerkers. Matt en Henk, buurman en buurman worden jullie wel genoemd. Mannen van de stamtafel, namens de stichting Ik Begin een symbool van grote waardering. En voor Matt en Henk persoonlijk een dikke pluim. De volgende pluim is een voordracht van Scouting Venray. En zij hebben voorgedragen voor de pluim het leidingteam van de BE-groep. En dat is de jeugd met een bijzondere eigenschap. En dat leidingteam bestaat uit Huub, Manon, Koen, Alicia, Jamie, Eva en Mijntje. Kom erbij. Jeugd met een bijzondere eigenschap. En ik laat graag even toelichten wat dat betekent. Ja, wij noemen het bijzondere eigenschappen. Dat is een jongere met een verstandelijke beperking. Maar het is zo variatie dat wij het woord gehandicap liever niet gebruiken, maar gewoon bijzondere eigenschappen. Want ieder kind is uniek. Dat is een hele mooie benaming. Applaus. Al jaren zet deze groep vrijwilligers zich in om jongeren met een beperking en een hulpvraag in het scoutingspel te spelen. Waren ze 7 jaar geleden nog met 5 jongeren, inmiddels is die hele groep gegroeid tot 18 jongeren. En dat alles doordat dit team zich uren in de week belangeloos inzet om mooie en uitdagende programma's te maken. Waarin zij de jeugd leren samen te werken en het zelfvertrouwen te geven dat ze meer kunnen dan ze denken. En voor alle initiatieven en de inzet verdienen jullie een dikke pluim. De volgende voordracht is van handbalvereniging Manuel en zij dragen de pluim voor aan Mark van Dalen. Mark die vervult dit jaar al 12 jaar een belangrijke rol in het bestuur van de handbalvereniging, want Mark is secretaris van de club. Zowel in het weekend als door de week is Mark tijdens de wedstrijden altijd bereikbaar en bereid om te helpen. Niet alleen binnen zijn taken als secretaris, maar ook bij een hele hoop andere, de neventaken binnen de vereniging. En daarom is hij van onschatbare waarde. Daarom voor hem een dikke pluim. En de laatste pluim van deze eerste ronde, dat is een pluim die is aangevraagd en voorgedragen door verpleeghuis Rooihof. En de pluim wordt gegeven aan Sylvia Kolen. Sylvia is er niet. Nou, vertel ik jullie in ieder geval waarom Sylvia de pluim verdiend heeft. En dan zorgen wij ervoor dat hij keurig bij Sylvia komt. Sylvia is mantelzorgster bij verpleeghuis Rooihof en dat is zij sinds 2022. En daarvoor deed ze dit al vanaf 2004 in Roermond. En daarmee is Sylvia al ruim 20 jaar mantelzorgster. Voor haar werk bij de Rooihof komt ze iedere dag vanuit Roermond naar Venray. Alleen op dinsdag heeft zij een vrije dag. De Rooihof vindt dat voor zulke grote toewijding een pluim
dubbel en dwars verdiend is. Dat vinden wij ook. Dus op afstand zou ik zeggen een applaus voor Sylvia. En wij zorgen dat de pluim bij haar terechtkomt. Dat waren dus de eerste 5 genomineerden. Ja, als ik terugkom in de tijd, dan wel met jou. Ik heb je zo lang niet gezien, hoe is het nou? Je bent echt niets veranderd, oh het voelt meteen vertrouwd. Als ik terugkom in de tijd, dan wel met jou. Het was zo fijn, bij maneschijn en Spaanse wijn, om samen te zijn. Het was zo fijn, bij maneschijn en Spaanse wijn, om samen te zijn. Nederlandse zee, souvenir van het zoon. Enkel al het woord is als wijn op de tong. Nederlandse zee, die herkent wat de dromen. Die op het voldoende maar charme bezong. 1000 keer zal dit lied al gezongen zijn. Maar ik leer van de wind soms een nieuw refrein. Signorina, dit is het momento. En finalizado. Het is dan voorgoed voorbij. En word je van mij, word jij dan ooit van mij? Mag ik even uw aandacht voor de tweede ronde pluims. En de tweede ronde pluims beginnen we met een voordracht van Spelotheek Venray. En zij dragen de pluim voor aan Bets Eren. Of Bets. Bets is al vanaf de oprichting bij de Spelotheek betrokken. En dat is zo'n 40 jaar inmiddels. Want ze heeft toen samen met een aantal anderen de Spelotheek Venray opgericht. Al die jaren is Bets betrokken geweest bij alles wat er bij de Spelotheek gebeurde. En je bent ook bestuurslid geweest. Afgelopen september heeft Bets besloten om na al die jaren een punt achter haar activiteiten bij de Spelotheek te zetten. En voor alle jaren inzet voor de Spelotheek verdien jij een hele dikke pluim. De volgende pluim is een voordracht van het Roger Dead Inspiratielab Venray. En zij dragen de pluim voor aan Mary Kuit, Luna Hendricks, Ninta de Laat, Gabriela, Quint Keizer, Zanzi Goossens, Guusje Dirks en Stijn Smits. Deze groep jongeren van het Inspiratielab worden voorgedragen vanwege hun enorme inzet voor hun activiteiten in de week van ontmoeten. Het organiseren van het shared dinner voor ouderen. Ontmoeten, ontdekken, ondernemen van en voor jongeren. Georganiseerd en uitgevoerd voor ouderen onder leiding van Stella en Radna. Deze inzet van jullie, en ook voor degenen die er niet zijn, verdient een hele dikke pluim. Dank jullie wel. We hebben een voordracht van het wijkcentrum Brukske. En zij dragen de pluim voor aan Ellie Sanders.
De inzet en doorzettingsvermogen van Ellie heeft ervoor gezorgd dat het wijkcentrum Brukske op volle toeren draait. Zonder jouw inzet, Ellie, was dat niet gelukt. De vrijwilligers kunnen altijd bij jou aankloppen en je doet er alles aan om problemen op te lossen. Ellie, jij bent de duizendpoot en je doet veel meer dan dat er van je verwacht wordt. En dat is de reden waarom ik ook heel graag tegen jou zeg, je hebt de pluim meer dan dik verdiend. En de laatste pluim van deze avond, dat is een voordracht van Omroep Venray. En Omroep Venray hebben voorgedragen voor de pluim de groep Techniek en ICT. Daarvoor zijn aanwezig Rob Klaassens en Roland Hermans. Maar jullie groep is niet compleet, want André van der Heijden, Edwin Verstegen, Freek van Velen, Louis Peters, Mark de Wit, Marco Loenen, Morris Jacobs en Petra Verbrugge, die kunnen er vanavond niet bij zijn, omdat er hun technische aanwezigheid gewenst is, of hun aanwezigheid gewenst is, om de techniek te begeleiden bij een live optreden van een Venrayse zangeres in jullie studio. Jullie mogen er wel zijn, daar ben ik heel blij om. En jullie zorgen dat de felicitaties ook bij de anderen terechtkomen. Deze vrijwilligers, jullie twee dan, maar het geldt voor de hele groep, van de groep ICT en Techniek en ICT, staan 24 uur per dag klaar om Omroep Venray draaiende te houden. Dit doen jullie met heel veel enthousiasme. En ook 's nachts of in het weekend kan er een beroep op jullie gedaan worden. En dan zijn jullie er ook. En nooit een onvertogen woord. Dit, beste mensen, en diegenen die nu in de studio moeten zijn, dit zijn de mensen die Omroep Venray draaiende houden en in de lucht houden. De pluim voor jullie, hartstikke verdiend. We gaan over tot de uitreiking van de Respect Award. Dat is de Respect Award. Wie zijn er genomineerd? Dat is SV Venray. Dat is Stichting Ik Begin. En het Inspiratielab Venray. Dus één van deze drie gaat hem winnen. Dus het Inspiratielab, SV Venray of Stichting Ik Begin. Eén van die drie zit in deze envelop. Nou. De Respect Award 2024, die is gewonnen door het Roger Dat Inspiratielab Venray. Ik lees graag voor het rapport van de jury. Het Roger Dat Inspiratielab Venray verdient de Respect Award vanwege de buitengewone bijdrage die zij leveren aan de ontwikkeling van jongeren in de gemeente Venray. Het Inspiratielab biedt een veilige en laagdrempelige omgeving waar jongeren zich gehoord, gezien en begrepen voelen. Het lab creëert hiermee niet alleen kansen, maar geeft jongeren ook de ruimte om zelf activiteiten te organiseren en van elkaar te leren. En zeker ook om samen te groeien. De aanpak inspireert niet alleen jongeren, maar heeft ook een positief effect op de gemeenschap als geheel. Het Inspiratielab zet in de praktijk om door jongeren te empoweren en het te laten zien dat ze het echt toe doen. Hun inzet is van onschatbare waarde en maakt hen volgens de jury de terechte winnaar van de Respect Award. Van harte gefeliciteerd. En mag ik voor u nog een hartelijk applaus voor de mensen van het Roger Dat Inspiratielab. Wat ons nog rest vanavond, dat is de uitslag van de quiz en de uitreiking van de Wie het ik veul wisselbeker. En daarvoor zou ik graag naar voren willen roepen de matchvoorzitter Huub Thijssen.
verkeersregelaars die gelijk met de fotoclub. En nou wil ik weten hoeveel beelden staan er in de Grote Kerk. Beelden in de Grote Kerk van Venray. Hoeveel beelden staan daarin? Doe eens een schatting. Maar jullie hadden dus eerst 20. 20 jullie, hè? 20 en 24. 24 zit het dichtst bij het getal van het aantal beelden. Dus het houdt in, de fotoclub die is nou winnaar van de weet ik veel trofee. Want 99 beelden staan er in de Grote Kerk. 99. Dus schrik niet. Dus Leontien, als jij even hier wilt komen om de beker in ontvangst te nemen.